keer Pieter Miedema. Dan Dien Wurkmeitje in deze 130ste editie van de Vreulen. Dat doet hij denk ik, omdat hij heel goed keert. Ja, ik nog keert. In stijl. In stijl. Rogier de Bokma, want die wint hier helemaal. Pieter Miedema en Bouke Jetse Kalsbeek. Deze Vreulen, ze winnen mooi. 4 in de zijkliek van Weesum. 24 hier. Bij de oerwinning van Stiers. Volgend jaar de 4e oerwinning van Stiers in de historie van de Vreulen. Bouke Jetse Kalsbeek. Daar staat er. Oh, Tommelet. Wat mooi. Jezus. Dus zie je dit is onder vuur te brengen? Ja, ik heb geen idee. God, Tommelet, dat zie ik echt van de mooi net toch. Jee, die Pieter die stiet op te slaan. Dit is wat een beest. Allemachtig. Oh, Tommelet dan net. Wat mooi. Oh, dat doe zo goed. Zo goed. Ja. Dat is deze, hè? De man van 24 Relien. Wat zijn ze het zie je in Manje? En toch dus toch dit kind worden. Ja, gewoon lekker kiezen en focus blijven. En dat gaan we doen. Ja, ik dacht even nergens meer gewoon. Ik denk ik moet die laatste bal gewoon hè. Ja. En je wil zo graag en lukt het echt nog. Goh, mooi. Prachtig. Geweldig. We kiezen heel degelijk en goddomme, wat mooi.